Hotel Atlanta op de Grote Markt heeft sinds woensdag twee nieuwe eigenaren. Jerry Gerrits en Jacques van der Rijt nemen het over van Nout Arns. Hij vertelt waarom hij en zijn zus de zaak hebben verkocht. Sinds 1 mei 2003 hebben we dit bedrijf bestuurd. En nou ja, na 14 jaar en 5 weken vonden we het mooi geweest en waren we toe aan een nieuwe uitdaging. Voor mij is dat in de wijnwereld, de Heren van de Wijn, een bedrijf in het midden van het land. En voor mijn zus is er nog geen nieuwe uitdaging, maar die heeft zich voorgenomen om eerst even 3 maanden rustig aan te gaan doen. En dat mag ook wel na al die tijd. Nou ja, de mooiste herinneringen, dat zijn er wel meerdere natuurlijk. Maar de Vierdaagse Week blijft toch wel echt een prachtige week om mee te maken. Ook al heb ik daar zeker in het begin wel slapeloze nachten van gehad. En het is wel een hele goede locatie met een heel divers publiek. Zodat je iedere dag eigenlijk weer van alles meemaakt. En dat is ook wel typerend voor de Grote Markt. De nieuwe eigenaar heeft best wat plannen. Hij wil toch ook op den duur de naam gaan veranderen. Ondanks dat Atlanta natuurlijk wel een begrip is in Nijmegen. En hij heeft ook de intentie om om de brasserie beneden aan te gaan pakken qua inrichting. Ja, ik vind dat enerzijds een goed idee. Hè. Ik bedoel, nieuwe mensen, nieuw bedrijf, nieuwe uitstraling. Anderzijds, ja, Atlanta is, zoals ik al zei, wel een begrip in de binnenstad. Dus ja, dat kan een risico zijn.